We beseffen ons meer en meer dat we dieren zijn te midden van andere dieren. En hoe meer we dat middels technologie proberen te verbloemen, hoe schriller het contrast wordt. In de nieuwe bodemlaag zal je geen deodorant meer tegenkomen. Want we herontdekken de menselijke geur als favoriet. We dumpen de schaamte over ons eigen lichaam en zullen bij begroetingen niet meer afstandelijk een hand geven of een robotachtige luchtkus, waarbij de wangen elkaar niet eens meer raken, maar we ruiken even aan elkaars oksel, op zeer beschaafde wijze. Ons skelet zal zich daarop aanpassen en onze nederiger, voorovergebogen voorkomen geven. Daarom neem ik afscheid van de deodorant. Laten we nog één keer met z'n allen, een laatste keer, de geur van de deodorant in ons opnemen, alvorens hem vaarwel te zeggen.